Huilen is voor jou te laat, ik kom niet meer. Maar wacht maar niet op mij, dit is de laatste keer. Elke dag met deze mooie dag, ik kan geen dag meer zonder jou zijn. Tilburg heeft weer een hart gekregen, laat ik zo zeggen. En dat komt ook door de vele evenementen die ze organiseren. Hartstikke nee! We zingen allemaal mee, iedereen, ja! We hebben allemaal bier meegenomen, een sterke drank meegenomen. We gaan het een leuke, gezellige avond maken. Zeker te genieten, ja. Lekker, hè? Heerlijk, jongens. Valencia, waar de sinaasappen groeien in de groeien wetenschap. Iedereen tezamen, oké! Je ziet dat bedrijven hier enthousiast worden van initiatieven die de stad verrijken. Dus het toevoegen van een nieuw evenement. Het evenement aan zich is natuurlijk ook ontzettend populair. Het muziekgenre is natuurlijk heel populair binnen de volkswijk in Tilburg. De grote volkswijken die hier ook vlakbij het centrum gelegen zijn. En die combi van beide heeft ervoor gezorgd dat het festival gigantisch kon groeien. Ik zit hier in het mooi en jij bent vrij. Ja, ik zie, vooraan zie ik de gezichten, maar als je dan eroverheen kijkt, ja, het is, ik heb al veel dingen gedaan. Als je dan, en het is maar mooi weer en is het aanstaande zaterdag. En dan zie je de maan en dan zie je al die mensen en al dat licht. En het geluid, ja, het is gewoon geweldig om mee te maken. Dus ik ben weer heel blij dat ze me denk ik al voor de 10e keer uitgenodigd hebben. Ik denk dat de mensen het gewoon heerlijk vinden om met heel veel mensen naar een groot feest te gaan. Het Levenslied is eigenlijk een traditie geworden, want daarom draait het ook al 25 jaar mee. En de mensen die leven er ook naartoe om te zeggen, hey, in juni dan is er weer het Levenslied in Tilburg. Leven en laten leven, dat zijn we allemaal. Het Levenslied is en blijft, denk ik, het, op dat gebied het grootste evenement van Nederland. Een gratis festival in de binnenstad. Daar is Tilburg heel gelukkig mee. En de mensen zitten erop te wachten. Het eerste weekend van, of het tweede weekend van juni, dat houdt men vrij om bij het Levenslied aanwezig te zijn. Het geeft maar aan hoe belangrijk dat evenement is voor Tilburg.